De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. Lof zij u, Christus. In die tijd nam Jezus Petrus, Jacobus en diens broer Johannes met zich mee en bracht hen boven op een hoge berg waar zij alleen waren. Hij werd voor hun ogen van gedaante veranderd. Zijn gelaat begon te stralen als de zon en zijn kleed werd glanzend als het licht. Opeens verschenen hun Mozes en Elia, die zich met hem onderhielden. Petrus nam het woord en zei tot Jezus: Heer, het is goed dat we hier zijn. Als gij wilt, zal ik er 3 tenten opslaan, 1 voor u, 1 voor Mozes en 1 voor Elia. Nog had hij niet uitgesproken of een lichtende wolk overschaduwde hem. En uit de wolk klonk een stem: Dit is mijn zoon, de welbeminde, in wie ik mijn welbehagen heb gesteld. Luistert naar hem. Op het horen daarvan wierpen de leerlingen zich ter aarde neer, aangegrepen door een hevige vrees. Maar Jezus kwam naar hen toe, raakte hen aan en zei: Staat op en wees niet bang. Toen zij hun ogen opsloegen, zagen ze niemand meer dan alleen Jezus. Onder het afdalen van de berg gelastte Jezus hen: Spreek met niemand over wat je hebt aanschouwd, voordat de mensenzoon uit de doden is opgestaan. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Het evangelie van de gedaanteverandering. Jezus die van gedaante veranderde. Daar op de berg liet hij zich zien in zijn goddelijke natuur. Normaal gesproken zagen de leerlingen hem in zijn menselijke natuur. Jezus en God en mens. En mens en God. God die mens is geworden. En tegelijkertijd conform zijn zending de lijdende dienaar. Daarover werd gesproken op de berg. Een gesprek tussen Jezus, Mozes en Elia. Wet en profeten. Het Oude Testament. De voorspelling. En Jezus zou die voorspelling tot vervulling brengen. Hij de lijdende dienaar. Hij zou sterven op het kruis en opstaan uit de dood. En hij voorspelde dat gebeuren. Spreek met niemand over wat je hebt aanschouwd, hier op de berg, voordat de mensenzoon uit de doden is opgestaan. Jezus was zich terdege bewust van zijn zending. En hij volbracht die zending, zonder aarzeling. Maar we weten hoezeer hij gegrepen werd door angst en vrees, met het oog op het heftige lijden dat op hem toekwam in de tuin van Getsemane. En toch volbracht hij de wil van God. En ook wij zijn geroepen om de wil van God te volbrengen. Daarom moeten we kijken naar Jezus Christus, luisteren naar hem. En vervolgens hem navolgen daarin.
Dat is wat God de Vader van ons allen vraagt. Hij legt getuigenis af van Jezus. Dit is mijn Zoon, de welbeminde, in wie ik mijn welbehagen heb gesteld. Luistert naar hem. Dat betekent vervolgens dat wij te allen tijden kunnen opstaan en niet bang zijn. Menselijkerwijs gesproken zal dat ongetwijfeld meer dan eens gebeuren, ons overkomen. Laten we dan aan die woorden van Jezus denken. Als hij zegt, sta op en wees niet bang. Deze woorden doen mij denken aan die grote heilige paus, Johannes Paulus II, die met deze woorden zijn pontificaat destijds begonnen is. Toen hij tot de mensen zei, wees niet bang. Hij zelf heeft in zijn leven deze woorden duidelijk in praktijk gebracht. Ook in hem hebben we een prachtig voorbeeld. Natuurlijk ten diepste in Jezus Christus zelf. Paus Johannes Paulus II vertegenwoordigde Christus op aarde. Meer nog, hij liet hem zien in zijn hele persoon. En zo moeten ook wij in feite zijn. In ons leven moet Christus tegenwoordigheid weerspiegelen. Opdat ook andere mensen kunnen komen tot hetzelfde heilzame geloof in hem. Want het geloof in Jezus Christus is en blijft voorwaarde om het eeuwig leven ooit in ontvangst te mogen nemen. Niet alleen het geloof in hem, maar tegelijkertijd ook als vormgeving van dat geloof de liefde. De tegenwoordigstelling van Gods liefde hier op aarde. Amen.